waren niks in de kamer, want die gordijnen kwamen niet helemaal dicht. Niet helemaal dicht. Die komt bij mij wel dicht, hoor. Hey, hey, Sophie. Hoi. Hoi. Alles goed? Het ging goed, hè? Gelijk te laat komen. Ja. Sliepen jullie nog of zo? Nee. Niet eens. Ja, dus. Nee, maar we waren druk bezig met andere dingen. Ja. Zoals TikTok. Nee, ook niet. Wat dan? Moesten jullie toch gewoon altijd standaard dingen doen? Zoals wat? Ja, gewoon inkleden, natuurlijk dingen. En tanden poetsen. Ja, spullen bij elkaar zoeken, dat duurt lang. Ja. Al het laatste zeker. Ja. Ja, ik ben er zes uur middags op mijn dillen. Kirsten! Zijn er weer! Ook weer van de partij, hè? Gezellig! Vooral omdat jullie er al zijn. Ja, ja, leuk, hè? Ja. Young people! Hey, wacht maar. Hoi! Sven! Hey! Hey. Hey. Iedereen gelijk weg? Ja, weg van de camera. Nee. We willen elke dag een vlog. Maar we willen gewoon dat je van iedereen gewoon iets maakt, hè? Iedereen iets moois. Van iedereen iets moois, ja. Ja, maar dat ligt. Kijk, ze hebben onze mondkapje, dat ziet er niet uit. Nee. Ja, doe hem af. Nee. Goed, heel goed dat je hem op hebt. We zijn buiten. We staan buiten, waarom moeten we met ons mondkapje op? Buiten officieel niet, hè? Nee. Welkom in Azerbeidzjan. De WGC-ploeg is net aangekomen. Hij is helemaal in paniek. Vorige week hebben we hartstikke goede prestaties gehad bij de senioren. Dus we hopen dat de junioren het ook doen. Als het aan het weer ligt, nou, dan kan het alleen maar goed komen. We gaan nu vandaag met een nieuwe bus, een grotere bus. Ik vind het hartstikke fijn. Eerste training. De accreditatie kunnen we pas vanavond halen. Maar nu gaan we eerst even de zaal verkennen. Want ze hebben nog heel weinig geslapen. Dus echt trainen wordt het niet. Maar ik heb er vast zin in. Hey! Training gehad en het was heel druk.